Oh, dit is een mooie. Langs deze weg staat een kilometers lang laag hekje. Zeeze. Het is om kikkers en padden voor de autoweg tegen te houden. Het is weer de tijd van de jaarlijkse paddentrek. In de emmer. Goed gemerkt. Ieder jaar in de herfst trekken padden en kikkers naar het bos. Daar graven ze zichzelf in de bodem waar ze een winterslaap houden. Als het weer warmer wordt, in het voorjaar dus, worden ze wakker en gaan ze weer terug naar de plekken met water. Daar leggen ze eitjes en daar komen dus even later weer nieuwe padden en kikkers uit. In heel Nederland helpen boswachters om dat allemaal veilig te laten verlopen. Want bij de tocht moeten de dieren regelmatig een weg oversteken. Ze steken hier de weg over. Dat gaat heel langzaam en dat kan zo'n aantal minuten duren voordat ze aan de overkant zijn. De auto's die rijden hier hard en dan kwamen we op een gegeven moment op de ochtend kwamen we hier aan en er lagen hier 500 dode kikkers en padden op de weg. Nou, dat wil je natuurlijk niet hebben, want dat is sneu, dat is zielig. Vandaar dat ze bij een paddentrek zo'n hekje neerzetten. En om de paar meter zit een bakje ingegraven. De padden en kikkers gaan langs het hekje en vallen zo in de bakjes die daar speciaal voor staan. Nou, het is natuurlijk wel even wennen voor ze. Hè. Het is niet leuk om in zo'n klein afgesloten potje te zitten. Maar ik liever dat en dat ze aan de overkant weer verder kunnen springen. Dan dat ze, ik vind het zieliger als ze dood worden gereden. Meestal helpen er ook kinderen mee. Maar vanwege corona kan dat nu niet. Helaas. Maar mocht je zelf een verdwaalde pad of kikker tegenkomen. Volgende. Dan heeft de boswachter een tip. Laat hem gewoon zitten waar hij zit. Je kunt natuurlijk niet altijd weten van waar moeten ze heen. Het kan maar net zijn dat hij al aan de goede kant van de weg zit. En als hij dan weer aan de overkant van de weg wordt gezet, dan moet hij weer de weg oversteken. Dus dat zou zonde zijn. Hier zijn inmiddels al meer dan 1000 padden geteld. En ook deze gaan hier weer lekker het water in. Daar gaan we. Nou, daar gaan ze. Hoppa.